Droog, droger, droogst. Grote problemen in de provincie door de extreme droogte. Akkers, natuurgebieden, sportvelden, alles is gorddroog. Ook onder de grond richt dat schade aan. Maar ja, waar haal je water vandaan als het er gewoon niet is? En verder in deze Zeeland nu. Hoe voorkom je files naar het strand? En bitterballen kweken op koffiedrap. Goedenavond. Zo droog als het nu is in Zeeland is het nog nooit geweest. Er valt zo weinig regen dat de grond kurkdroog is en het waterpeil in bijvoorbeeld sloten en kanalen laag. En dan is het ook nog warm, waardoor water sneller verdampt. Zeeland is momenteel de allerdroogste provincie van Nederland. Qua drinkwater zitten we nog goed, verzekert Evides. Al is wel de oproep gedaan om zuinig te zijn met water. De grote problemen liggen ergens anders. Dorheid alom. Al enkele weken regent het niet of nauwelijks. En het voorjaar was ook al extreem droog. Natuurgebieden, bermen, sportvelden verdrogen. De Zeeuwse boeren zijn hard getroffen. 80% kan zijn land vanwege het verbod op beregenen niet besproeien en ziet zijn oogst verdorren. Hoe verder je naar het westen van de provincie gaat, hoe droger het eigenlijk ook is en hoe minder mogelijkheden er ook zijn voor eventueel beregening, ook met grondwater. En dat is toch wel een zorgpunt voor heel veel Zeeuwse boeren. Dan gaan de planten gewoon als het ware dood of ze blijven overleven op hun knol en dat is vaak ook niet goed voor de kwaliteit. Tolen is een van de weinige plaatsen waar boeren hun land wel mogen beregenen. Het water komt uit het Volkerak-Zoommeer. Maar zelfs hier gaat een deel van de oogst door de droogte verloren. Als je goed gaat kijken, dan zie je toch wel duidelijk dat er echt minder opbrengst onder zit. En ik denk hier missen we ongeveer een derde van de planten. En dat betekent toch eigenlijk doorgaans wel dat je toch een kwart tot een derde minder opbrengst zal hebben straks. Ja, en hier in de studio Wim van Gorsel van Waterschap Scheldenstromen. Hallo. Goedendag. Ja, bij het waterschap alle hens aan dek, lijkt mij. Ja, klopt. Inderdaad, alle hens aan dek. Op dit moment bij het waterschap doen we alles wat binnen ons vermogen ligt om te zorgen dat we de pijlen kunnen handhaven die nodig zijn om te zorgen dat er geen onomkeerbare schade gaat ontstaan. Ja, want er zijn nu grote problemen. Het waterschap is daarvoor, maar kun je hier iets aan doen? Want eigenlijk, er moet gewoon regen vallen. Nee, dat klopt. Zeeland heeft natuurlijk heel veel water. Maar het is allemaal zout. En dat zorgt ervoor dat je dat water wat je tekort komt, kun je niet compenseren. We hebben wel als waterschap deze winter de pijlen verhoogd en ook langer het water vastgehouden. Zodat we dus in het voorjaar daar heel veel profijt van gehad hebben. Doordat we dus eigenlijk geanticipeerd hebben op eventuele droogte. Maar dat het zo erg was? Nee. Was niet te voorspellen dan? Of is het niet aan te werken? Nee, je weet natuurlijk dat de laatste jaren hebben we droge jaren gehad. Dus we hebben er ook al een klein beetje op geanticipeerd. Maar dit was niet te voorzien. Nee. Dan zagen we net die boeren. Dat is heel concreet. Je ziet vergeelde sportvelden. Maar er is ook schade die we niet zien of nog niet zien. Hoe zit dat? Klopt, doordat het waterpeil zakt, krijgen we te maken met inklinking. En dan krijg je dus zettingsschade. En dat wil zeggen dat er dus schade gaat ontstaan aan de ondergrondse infrastructuur. Zoals kabels en leidingen. Maar ook aan het asfalt en aan de zeeweringen kun je schade krijgen. Ja, gebouwen die kunnen verzakken worden. Funderingen van gebouwen, ondergronds. En dat noemt u onomkeerbare schade? Ja. Als dat eenmaal gebeurt, nou, dan... Als die zettingsschade er is, dan zou je natuurlijk kunnen hebben dat er leidingen gaan breken. Of dat er kabelbreuk gaat ontstaan. Of dat funderingen schade gaan krijgen, waardoor dat gebouwen gaan verzakken. En daardoor is het heel belangrijk dat wij met het water wat we nog beschikbaar hebben, dat we proberen te zorgen om het peil te handhaven. Hoe lang kan dit nu nog zo blijven? Ja, van mij mag het morgen gaan regenen, maar dat gaat niet gebeuren. Nee. Ze geven voorlopig nog 14 dagen droog weer op. En ik durf dat ook niet in te schatten. Feit is wel dat we er als waterschap echt alles aan doen om te zorgen dat de schade beperkt blijft voor de landbouw, de natuur en de ondergrondse infrastructuur. Maar ja, we kunnen ook geen wonderen verrichten. Nee, we gaan het afwachten. Succes. Dank u wel. Ja, en zuinig aandoen met water, dat is niet voor iedereen eenvoudig. Want je zal maar een wasserette, glazenwasserij en schoonmaakbedrijf in één hebben. Wasmachines die doen we zo vol mogelijk om zoveel mogelijk water te besparen. Maar ja, de glazenwasser is een lastig iets.
Ja, want stel dat ze gaan zeggen van goh, daar moet wat in beperkt worden. Wat zou dat dan... Ja, dan zullen we de klanten niet kunnen bedienen. En enkel met de hand nog wat kunnen zemen. Als alle glazenwassers van Koster aan het werk zijn, wordt er 4500 liter water per dag verbruikt. Dat maar gewoon niet doen is eigenlijk ook geen optie. Ja, je zou het uit kunnen stellen op een gegeven moment. Maar ja, economisch is dat natuurlijk niet echt aantrekkelijk voor een bedrijf. En het is allemaal al krap. Dus, Ja, en u hoorde het net al, de verwachting is dat de problemen voorlopig aanhouden. Want ook volgens onze weermanen zal het op een enkel spatje na nog wel even duren voordat er weer voldoende regen gaat vallen. Het is een grote ergernis, files naar de stranden. Dat kan volgens een enquête die Omroep Zeeland hield onder bijna 1500 Zeeuwen het beste opgelost worden door grote parkeerplaatsen aan te leggen en van daaruit shuttlebussen van en naar de stranden te laten rijden. In Domburg hebben ondernemers daar wel oren naar. En ze kijken daarbij ook naar het succes van het Transferium in Renesse. Het levert op dat er minder verkeer is in de kern, minder verkeer naar de stranden toe. Dus minder verkeer in kwetsbaar natuurgebied. Het is niet een kwestie van één transferium. Ik denk dat het voor een heleboel kustdorpen geldt. Waar mensen die met strandbezoekers te maken hebben. Je auto parkeren en met een busje of een deelfiets naar het strand. Veel Zeeuwen zien dat wel zitten. Want in de zomer staan er vaak files naar de Zeeuwse stranden. Aan de Zeeuwen vroegen we hoe dat volgens hen het beste op te lossen is. 39% van de respondenten geeft aan dat er vanuit een transferium snelle shuttlebussen naar stranden moeten rijden. 17% wil tramlijnen, zoals aan de Belgische kust. 15% wil juist grote parkeerterreinen dicht bij het strand. 14% vindt de files wel prima en 15% heeft geen specifieke mening. Wij zouden heel graag de hoofdstraat en het gedeelte richting strand autoluw maken. Want naast files richting Domburg is het tijdens het hoogseizoen ook in het dorp zelf erg druk. Daarom hebben de ondernemers een concrete oplossing voor ogen. Door als mogelijk is een transferium of een ander parkeerterrein voor Domburg in de aanrijroute te plaatsen. Met daarbij mogelijk shuttle-treintjes of kleine busverbindingjes waarbij gasten daar kunnen parkeren. Niet alleen dus files voorkomen, maar ook dit. Dagjes toeristen die in het dorp een parkeerplek zoeken om naar het strand te kunnen gaan. Dat zorgt vaak voor gevaarlijke situaties. Zo ook tijdens onze opnames. Eerst komt deze auto aanrijden om vervolgens te draaien en terug tegen het verkeer in te rijden op zoek naar, jawel, een parkeerplek. Daarom willen hij en andere ondernemers dus een transferium. 35 kilometer verderop in Renesse hebben ze dat al sinds de jaren 90 en dat bevalt prima. We zijn daarmee in staat geweest om een deel van het verkeer af te vangen. Je hoeft niet in die file door te rijden naar een strandparkeerplek. Het is gratis, aan de stranden moet je betalen. Je haalt een hele hoop autobeweging haal je eruit en je vervoert mensen op een hele comfortabele manier van en naar het strand. Hoe hoog is die kostenpost? Kunt u daar iets van zeggen? Die zit om en nabij, we hebben daar een budget voor geraamd en zo even uit mijn hoofd zit dat om en nabij de €170.000 per jaar. Dat lost dus files rond de kustgemeente deels op, maar nog niet deze files op bijvoorbeeld de snelweg. Toch zijn ze er in Domburg van overtuigd dat het moet beginnen met de overstapplek dicht bij het dorp. En waar het transferium in Renesse gratis is, hebben de ondernemers in Domburg daar een iets andere visie op. Als ik naar een stad ga, een grotere stad ga, ben ik ook bereid om voor het parkeren iets te betalen. Ook de dagjesmensen die hier komen, die mogen best een kleine bijdrage leveren in de faciliteiten. Of er ook een vergrote versie van dit transferium gaat komen in Zeeland, bijvoorbeeld in de buurt van de A58, is nog maar zeer de vraag. De kans is wel groot dat er in Domburg zo'nzelfde overstappunt gaat komen om mensen te vervoeren die naar het strand of het dorp willen. Bitterballen kweken op koffiedrap. Liqueur maken van overgebleven sinaasappelschillen. Ook kleine ondernemers weten best wel wat te verzinnen om zo min mogelijk afval weg te gooien. Een mooi voorbeeld is strandpaviljoen De Haven van Renesse. Daar doen ze hun best om zo milieuvriendelijk mogelijk te werken. In alle stromen die hier zijn, inkoop, verkoop, je mensen, je afvalverwerking, welke kansen liggen er? En als je daar dan om tafel gaat, en we gaan er heel kritisch naar al die processen kijken, ja, dan zie je dat wij gewoon belachelijk veel weggooien, nog veel te veel plastic accepteren in het leveren vanuit de leveranciers. En daar zijn we gewoon op een hele rustige manier gaan kijken van welke kansen zijn er.
De inventarisatie heeft geleid tot een aantal veranderingen binnen het bedrijf. Zoals het kweken van oesterzwammen met behulp van koffiedrap. Wij zetten met de beide bedrijven zetten we ongeveer 3000 kilo aan koffie om. Dat gaat normaal allemaal direct in de restafval. En nu vangen we dat apart op. En dan uiteindelijk komt die drap waar terecht? In Rotterdam bij Gro. En die kweken daar oesterzwammen op. En die oesterzwammen, de oesterzwammen zelf gebruiken we. Er worden kroketten, bitterballen worden van gemaakt. Er worden carpaccios van gemaakt, burgers. En wij hebben daar ons assortiment in gekozen wat wij weer afnemen. Maar Van Vliet wil meer en daarom wordt er momenteel een biovergister geïnstalleerd die afval omzet in gas. Koken op je eigen afval, hoe dan? En uiteindelijk gaat het balletje rollen, je raakt in gesprek. En dan hebben we al wel heel snel besloten van hoe dit uit gaat pakken, weet ik niet, want het is een hele nieuwe ontwikkeling. Maar ik wil hier wel heel graag bij zijn. Nou, dit is dus de biovergister. In deze klep gaat al het afval van het restaurant en vanuit de keuken verzamelen, gooien we hier erin. Dat gaat hier in de silo, daar wordt gas uitgetrokken. Dat slaan we buiten op in een tank en dat wordt weer teruggeleverd naar de keuken. En het afval dat uiteindelijk overblijft gaat naar de gemeente en wordt gebruikt als plantenvoeding. Van Vliet is blij dat hij op deze manier een positieve bijdrage kan leveren aan het milieu en aan de toekomst. Als wij de volgende generaties gaan stimuleren en inspireren om op een fantastische manier onze branche door te zetten en dat met een duurzame knipoog, dat is denk ik voor mij wel echt de allergrootste droom die er is. Ja. In de ochtend nog wat wolken, maar 's middags werd het vrij zonnig met temperaturen van 23 tot 26 graden. Morgen wordt het koeler. Ook dan begint de dag met wolken en misschien een klein beetje regen. Later wordt het zonniger. Ja, en ook dat van morgen zal geen regen van betekenis zijn. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond.